Nou, dat is zo, en daar is een passet bij het touwle. Het touwle. Nee, maar gemaakt bij het touwle, maar wel. Maar weet je wat, dat is even helemaal je. Réazour, quoi. Ja, réazour lieve, dus even. Car skaier bars kan ze. Zet u in de armen, pak je lesket door eleu, weet je waar het. Alles gedaan. Lesket door eleu. Zet u juist, jamais op de eindje waar net travail bij de hand. Après, ik kreeg ze en dan ter handen, of je know. Bij de Lida Obido bij het touwle. En ben, dan kan je gewoon, dat had er pittar bij Niels. Ja. Vlak! Er is nog een race, spoenten nu, maar dat is pas in mijn vlak zo meteen. Oh, u gaat nog zo meteen? Oh ja, u gaat nog zo. Oh ja, ja, sorry. Ik ben me van u dat meteen. Het u, het is dat hij is vrouw. Het u, Jean Ferre, ja, ik heb de braas, die persoon op punt gesteld. En zo kan ze zonder mij, ik zeg morgen, we zijn dan zelf. En ik grunt dat mijn plaats, en ik was più, c'est le fils Mercier, là, quoi. Mercier, ouais, man. Et tu, deux goede, deux personnes, die glauben dat Mercier. A part di ventisi, hij had je nog hier. Hij is toen een taal die niet daar maar joepen. Ik weet door Adrik, dat guzet. Het had ook niet al meer geweest, quoi. Ik wil hier joepen. Is dat nergens goed? Deux andere personnes, pour lui juste quoi. Ben, deux de ogen waren, peut-être dire au map quoi. Maar dat je door kan te gaan maar stra isolé quoi. Il y a autre personne alors il y a autre personne alors glaubt en il m'occupe rien en. Goede, ja persoon goed. De bonleen en nou na charge de hele en die daar. Pas de weer pret. Theo ik heb trouwens met jullie zijn. Ja, maar pas gereden gaat hem. Ja. Hop, plek jullie. Klein daar merci u. Kleine merci. Hop, plek jullie. C'est d'arrêt de stuur prijzen maar naar.